vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar die man niet veilig staan. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan! Ervoor te zorgen dat alles soepel verloopt, even een paar huisregels. Graag uw mobiele telefoon op trill of stil. Vragen zijn alleen mogelijk na de spreekbeurten van de mensen aan de tafel. En als u een vraag stelt, graag uw naam, uw functie en uw medium opnoemen. Zonder verder oponthoud geef ik nu het woord aan minister Henry Ory van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. En hij zal u meenemen in de details over de achterstallige uitbetaling van de leerkrachten. Een goede middag van mijn kant uit, vertegenwoordigers van de mediahuizen. Ik spreek ook hier een groet aan mijn directie hier, de directeuren. Ook de heer Chitani is hier aanwezig van natuurlijk, die te maken heeft met salarisadministratie, heel belangrijk. Ik groet ook de mensen van onze eigen mediaafdeling en alle specialisten, ambtenaren die vandaag hier aanwezig zijn. We hebben gemeend als ministerie deze persconferentie toch te houden, omdat wij de laatste dagen, weken een tendens zien van vreselijke aanvallen op het ministerie. Ik zie ook brieven steeds binnenlopen van organisaties van onderwijsbonden en het thema is steeds uitbetaling van leerkrachten. Laat me dit vaststellen dat wij als ministerie deze zaken ernstig betreuren. We hebben onze moeite gedaan om maandelijks de cyclus bij te houden, waarbij automatisch rond voor de 10e van de maand het ministerie met zijn diensten, de salarisadministratie, etc. alle voorbereidingen treffen om een aantal te doen. Dat betekent de samenwerking met financiën en planning wordt opgepakt. Er zijn nou in de situatie van ons is het zo dat niet het ministerie salarissen uitbetaalt. We zijn altijd afhankelijk van het administratieve werk binnen het ministerie en dan wordt verder de zaak afgehandeld door het ministerie van Financiën en Planning. En dat gaat heel goed jarenlang. En we zien wat er dus gebeurd is. 6 maanden geleden hebben we een situatie gehad waarbij we te maken hebben met IMF procedures, waarbij uitgaven en inkomsten van de staat goed in balans moeten worden gebracht. Wij zijn een ministerie die enorm veel kosten, lasten hebben eind van de maand en een groot ministerie. En wij moeten ervoor zorgen dat de basissalaris van de leerkrachten uitbetaald worden. Daarboven hebben we een hoeveelheid extra uren, lesuren, met hele verschillende grondslagen die door de jaren heen extra worden voorberekend met lesurenstaten en de fiatering in het systeem van wie wel of geen lesuren mag maken. Dat zijn extra kosten die op de basissalaris worden uitgerekend. En je moet je voorstellen, het is bijna per individu, per instelling en daar moet fiat worden gegeven. Niet altijd komen de lesurenstaten op een correcte manier, op een goed moment in de procedure. Dat heeft soms consequenties. Je slaat een maandje over en als je een maandje niet betaalt, de volgende maand. Wat er nu aan het gebeuren is toch wel dat er afgelopen maanden een aantal dingen zijn gebeurd. Het ministerie heeft te maken gehad met, ook in het onderwijs, de incorporatie van 3.500 SRD voor de leerkrachten. Daarnaast in 2 rondes een 20% verhoging van de salarissen.
respectievelijk 15 en 5%. En dat heeft gemaakt dat de salariskosten van dit ministerie ongelooflijk zijn gestegen. Vorig jaar een beetje wat bonje kisse hadden met de bond, hebben we een aantal zaken besproken met de bond en de leerkrachten, waarbij we onder andere ook een cap hebben gezet van hoeveel uren je zou kunnen maken. Heel veel scholen en schoolleiders hebben zich daaraan gehouden, dat is keurig gegaan en die stukken zijn ook heel keurig verwerkt en doorgestuurd naar de financiële administratie om de betaling in orde te maken. We merken dus nu, zoals de minister het aangeeft, dat ondanks het feit dat we eigenlijk vanaf november zo de stukken al hebben doorgestuurd, heel veel leerkrachten en schoolleiders tot op vandaag nog de extra tegoeden die zij moeten krijgen, niet hebben kunnen ontvangen. Wat wel belangrijk is wat de minister zegt, een groot deel van de leerkrachten, die hebben een basissalaris. Dus het gaat om een extra vergoeding die ze nog niet hebben gehad. En dan is natuurlijk ook wel misschien een ethische vraag om te stellen van, weet je, je hebt je basisvergoeding, is dit een reden om dan nog het onderwijs zo te gaan verstoren? Die zoveel jaar in dienst zijn, daar heeft het ministerie een flinke achterstand in. Straks zal de heer Chitani daar uitleg over geven. We hebben velen al op orde gebracht, maar het blijft iets van zorg, 20 jaar, 25 jaar, 30 jaar, dienstjaren. De gratificaties moeten in orde komen. Daarnaast hebben we mensen die te maken met de huldiging van jubilarissen. Ook een zwaar verwaarloosd hoofdstuk, maar daar is een speciale commissie waar leiding aangegeven wordt. De mensen zijn in kaart gebracht, volgens mij zijn het meer dan 2000 mensen, waar ook we op gezette tijden iets gaan doen. En zo hebben we een serie van dat soort achterstanden, beschikkingen van mensen, aanstellingen, vaste aanstellingen. Een hele serie hebben we aangepakt, meer dan 6000. Het lijkt of je 1 gat dicht en 5 spuiten ook weer buiten. We hebben inderdaad de nieuwe aanstelling, zoals directeur Poesa afgaf. We zien mensen 3 maanden, 6 maanden niet betalen. Dat betekent elke keer moet het ministerie, haar procedures zijn klaar. Je hebt het doorlopen administratief met Binnenlandse Zaken, de aanstelling, de salarisaanmaak moet starten. En soms krijg je dus daar geen toestemming voor, omdat weer die gap, dus die limieten die dit ministerie bereikt per maand, en dat hebben we echt gezien de afgelopen 6 maanden, enorme druk zet op het ministerie, omdat inderdaad je ziet dat die nieuwe salariscuurs die niet worden niet aangemaakt. En dat heeft te maken met het spel tussen mijn ministerie en minister Financiën en de salarisadministratie klopt de gegevens in. En op het moment is er een protocol waarbij een nieuwe salaris wordt aangemaakt voor een bepaalde persoon. De identiteiten worden gecheckt, de bankrekeningen. En die processen krijgen op het ogenblik worden in de queue van prioriteiten zien we dat we steeds zien dat we horen dat mensen 3 tot 6 maanden moeten wachten. En u begrijpt dat vertaalt zich in heel veel irritatie, omdat de mensen, je kan niet thuiskomen in je gezin en zeggen, ja, ik werk voor onderwijs, maar ik heb 3 maanden geen salaris gehad of 6 maanden salaris. Nogmaals, deze zaken betreuren we. Ik ga nu toch wel de praktijk de kans geven onder directeur APA, die dus vanuit de directie ATB bezig is leiding te geven aan de salarisadministratie, om u in te voelen van wat de praktijkproblemen zijn. Ja, dank u wel, minister. Lieve mensen, goedemorgen. Ook van mijn kant een van harte welkom. Ik zal u presenteren wat dit ministerie heeft gedaan met betrekking tot de verwerking van de lesurenstaten. Oké, dus ik zal eerst beginnen met een overzicht waarbij de lesurenstaten zijn ontvangen en verwerkt. We hebben het hier met name over de BLTO-scholen. Ja? En als we kijken naar BLTO,
Dan hebben we dus te maken met LTS, LBO, SATS, Vocational College Suriname, HSTTC, LOBO en Openbaar Avond Mulo School. Ja. Dank u wel, minister. Nu is het tijd voor de vragenronde. Zijn er vragen? Graag uw naam en uw medium doorgeven voordat u de vraag stelt. Goedendag, heer minister en overige notabelen aan de kant van de tafel, mijn collega's ook hier van de pers. Mijn naam is Raap Pengel en ik ben van Cultuur TV Internationaal. Zeg minister, binnen hoeveel tijd denkt u dit probleem opgelost te hebben? Ik weet dat u halverwege bent ingestapt bij onderwijs en u heeft het niet makkelijk gehad. Ik heb u vaker gesproken, maar ook gecomplimenteerd daar waar u het goed doet. Nu stuit u weer tegen een enorm probleem. Binnen hoeveel tijd, dat is mijn eerste vraag, hè, minister. Binnen hoeveel tijd denkt u dat probleem op te lossen? En zaken worden in plaats van digitaal handmatig ingevoerd bij uw ministerie, wat voor enige vertraging kan zorgen. Ook waarom handmatig? En is dat voor wat betreft de insturen van de lesuren statussen van de scholen, zoals ik het begrepen heb. Is het, en dan denk ik dat ik die vraag moet stellen aan meneer, meneer Sitali. Is het een kwestie van wie eerst komt die eerst maalt? Of is er een procedure te volgen? Ik heb het nog niet helemaal duidelijk. En tot slot mijn laatste vraag. Er is heibel en ellende op HAVO op dit moment. Onverlaten, boeven, schurken, dieven, slechte mensen hebben daar huis gehouden. Bent u ervan op de hoogte en hoe gaat u deze mensen bijstaan? Dat waren mijn vragen. Ik wens u heel veel succes in ieder geval. Uw eerste vraag wat tijd betreft, het is niet aan mij om dat direct te bepalen. Ik ben een man van handelen. Voor mij is het horizon ongeveer eind april. We gaan proberen wat met het labwerk te kijken of er een paar dingen betaald kunnen worden nog voor de maand maart. Als dat niet lukt, kan je uiteindelijk alles gooien richting een gezamenlijke inzet van het ministerie en het ministerie van Financiën en Planning. Zodat in de cyclus van april zaken normaliseren. Maar nogmaals, ik heb twee doelgroepen waar ik wat pijn in mijn hart heb. En dat kijk ik dus naar de parttimers en de mensen waarvan de nieuwe salarisadministraties aangemaakt zijn. Twee groepen die ik bijzonder zou willen behandelen, want ik vind dat echt niet kunnen. Zelf als minister vind ik dat. Tweede vraag, handmatig digitaal. Nog altijd digitalisering is, groot deel wordt flink al gedigitaliseerd. Maar u weet, als techniek blijft stilzitten, ga je altijd terug moeten vallen op handmatig. En of we het nou leuk vinden of niet, tegenwoordig is ICT oplossing voor veel zaken. En gelukkig pakken we veel op met digitaal. Maar natuurlijk, als de technologie blijft haken, ga je in die nood en die tijdbestek terug moeten gaan naar de oeroude aanpak. Ik heb het liefst niet, maar je moet soms ook hulpsystemen bij je hebben voor calamiteiten. Maar ik moet je zeggen, onze mensen op de salarisadministratie, mijn petje voor ze af en toe, met al die berekeningen, die zorgvuldigheid. En soms is automatisering leuk, maar die individuele gevallen hebben allemaal een kleine eigen inzicht waar je toch dubbel moet checken. Dus het is niet makkelijk als je nagaat met zoveel duizenden mensen moet dat secuur gebeuren. Als je een dubbeltje te weinig geeft, heb je direct een hamer op je hoofd. Maar dat is helaas in het systeem is het nou zo. Maak geen grappen met mensen, hun netto bruto salarissen berekenen en alle zaken. Het vraagt nogal tijd, insensitiviteit en concentratie van de mensen. Lesuren, wie komt er, maar dat is helemaal niet aan de orde. Het gaat erom dat die lesurenstaten correct en op tijd moeten worden ingeleverd. Omdat je tegen deadlines kijkt. Het is een keten van hele strakke, de OD heeft net uitgelegd hoe Sibuma werkt. Dat is onze betalingsautoriteit. Zodra zij moeten iets accepteren, dan is het serieus. Kom je te laat, is die cyclus afgelopen. Onze mensen van dus de salarisadministratie hebben echt
is een geweldige kritische tijd om steeds goed te werken met deadlines. Op het moment dat je een bepaalde deadline niet hebt, betekent dat direct je veroordeeld bent tot volgende maand. Stress op die mensen in hoofd, ja, het is strak. Want de mensen zeggen, meneer, het is 11:30 vanmiddag, het is 13e van de maand. Het systeem gaat down, klaar. Dat betekent geen enkel salarisadministrateur van het ministerie kan enige handeling verrichten. En iedereen die niet in het systeem op dat mogelijk is klaar, afgelopen. Dus mensen moeten begrijpen hoe zaken werken. We hebben deadlines, we hebben protocollen. En wij proberen ons, elke cyclus van de maand is er een stressmoment voor onze mensen om die protocoltijden te halen. En wie laat is laat. Het is simpel like that. Dus we moeten wel gaan werken aan de processen van de procedures. Misschien moet je ook die lesurenstaten automatiseren. En misschien moeten we die lesurenprocedure helemaal afschaffen. Soms vraag ik me af of ons land werkelijk zo door moet gaan met lesuren. We moeten kijken naar het basissalaris van de leerkrachten. En daar zit een hele stevige betaling al. En de vraag is, liever betaal je direct netto bruto uit op een bepaalde manier, dan elke keer dit soort achterhaalde manieren van extra. Een tweede is, die lesurenstaten geven niet altijd een getrouwe beeld van de situatie. Dus je moet veel controles opzetten, comptabiliteit of werkelijk de grondslagen van die uren correct zijn. Iemand kan beweren dat ze 12 uren toeslagen of 30 uren. En ik ga je zeggen, we hebben staten waar je af en toe een beetje stijl van overkijkt van wat je ziet daar. Hoe kan dit als iemand zoveel uren heeft, is hij voor het psychiatrische instituut of zoiets. Maar de vraag is, de grondslagen moeten ook bekeken worden of dat allemaal rechtmatig is en doelmatig. En wij moeten ook gaan kijken met de verschillende leerkrachtenorganisaties of werkelijk deze wijze van, maar dat is voor de toekomst. Dat is zaken die ons opvallen. HAVO is gerapporteerd. We hebben meer scholen die ontzettend lastig gevallen worden, diefstal. Het is pijnlijk dat we dat constateren in ons eigen land. In elk geval helaas dat toch wel eigen landgenoten zo aangaan met onze schaarse middelen. De school is van de community, de school is van de overheid, van het land. En als wij dit soort dingen doen, duperen we dus indirect voor onze kinderen en leerkrachten. En het is elke keer te zien hoe dierbare spullen, heel duur ingekochte spullen soms, het zijn giften van donororganisaties uit eigen budgetten op deze manieren vallen van diefstal. Het heeft de achtergrond. Wij proberen bewaking te hebben op een aantal plekken. Op een aantal plekken minder goed. Doen die bewaking hun werk wel of niet? Worden ze op tijd betaald? Dat is ook een punt. Het is belangrijk dat we dit soort zaken moeten oppakken. Een andere vraag waar ik dus vaak gehoord heb deze uren, voor ik de volgende vraag laat stellen is, waarom gaat u 800 SRD geven aan studenten terwijl de anderen geen geld hebben? Laat me duidelijk zijn, het komt uit een heel ander soort potje. De financiering voor studentenondersteuning als doelgroep komt uit het project sociaal beleid en het heeft te maken met bepaalde doelgroepen. En dat heeft gemaakt met een hele financieringspot van armoede. En we kunnen dat soort potjes niet gebruiken om salarissen te functioneren. Dus financiën is daar heel helder en strikt in. Het is een logische vraag vanuit je emotie, ik kan het begrijpen, als minister en als ministerie. Maar het gaat erom, het zijn twee gescheiden zaken. De overheid is met een zwaar programma al jaren bezig met een sociaal beleid, waar verschillende doelgroepen, mensen met een beperking tot studenten ook. En die studenten hebben twee dingen gehad. Eén is het tegemoetkomen in studiekosten, is al geïmplementeerd, dat is met de inschrijf- en collegegelden. En de tweede is wat later gekomen vanwege een stukje beschikbaarheid van middelen. Die zijn nu aan het einde van het IMF-programma zichtbaar. Maar je kan niet zeggen van, het is niet zo makkelijk dat je 1 op 1 optelt, dat je een stukje van dat budget even... Was het maar waar. Waren heel veel problemen van ons opgelost, maar het is niet zo. Dus men moet wel een beetje zorgvuldig blijven. Ik kan het gevoel wel begrijpen. Ja? Maar het gaat erom, het zijn totaal twee gescheiden systemen. Ja, dank u wel minister. U ook bedankt voor de vraag. Het is, kijk, spreekwoord, degene die eerst komt, die eerst maalt, komt een beetje opportunistisch over.
Ik begrijp de vraag wel, maar er zijn procedures. Het begint bij de school. De leiding van de school. En de leiding van de school, die is dus verantwoordelijk voor het rooster. En wie komt waar. En hoe worden die uren ingedeeld. Dus dat is stap 1. Die lesuren staten komen dan naar het bureau. Bureau doet zijn werk. Bureau stuurt het verder nadat de desbetreffende functionarissen hun handtekeningen, hun stempel en alles hebben geplaatst. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 64703/06 870 98312. Attenzo! Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap.
We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw!